En dat wil die Nederlandse samenleving ook aan zeggen. En daarom is het mij een grote eer en een groot genoegen u, meneer Zijlstra, te kunnen meedelen dat Zijn Majesteit de Koning heeft behaagd om op grond van uw verdiensten als dirigent en muzikus gedurende een groot aantal jaren u, Bert Jimco Zijlstra, te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau.